Moeder Maas luidt van zich horen in de winter van 2020. De afgelopen dagen heeft het flink geregend in Frankrijk en België en dat zorgt ervoor dat het pier van de Maas behoorlijk hoog stijgt. Op sommige plaatsen is de rivier al uit de oevers getreden. Onder andere in de Weert in Remun en in Asselt bij Zwamen zijn bepaalde wegen al afgesloten voor het verkeer. Het is de hoogste stand van de Maas in 3 jaar tijd en het waterschap Limburg heeft al op diverse plaatsen in de provincie maatregelen genomen. Wat vooral opvalt is dat het hoogwater heel plotseling is gekomen. Een paar flinke regendagen in de hoger gelegen gebieden en er komt opeens heel veel water in de Maas terecht. Hier in Maastricht bereikte de Maas het hoogste punt op woensdag. De afvoer van de Maas bedroeg zo'n 1750 kub per seconde. Best veel, maar nog altijd een stuk minder dan 25 jaar geleden. Met Kerstmis 93 en in januari 95, 2 jaar op rij dus, zorgde de Maas voor overstromingen, waardoor het vele duizenden mensen uit haar huis moesten vluchten. In de tussentijd zijn er al veel dieken geboet, maar het project van de diekverhogingen is nog altijd niet voltooid. Zou de Maas eenzelfde stand bereiken als 25 jaar geleden, dan zouden er opnieuw huizen onder water komen te staan. De afgelopen jaren was de droogte in de zomers een groter probleem dan het hoogwater in de winter. Dat het water van de Maas nu zo plotseling weer zo hoog stijgt gegaan dat het gevaar op hoogwater in onze provincie nog allerminst is geweken. De komende 5 jaar gaat het waterschap nog verder met het verhogen van de dieken en het versterken van de bestaande, om zo de kans op een overstroming zoals in 93 en 95 een heel stuk kleiner te maken.